Goedemorgen allemaal. Goedemorgen allemaal. Het is woensdag volgens mij. We gaan deze Centercamperplaats weer verlaten. Mooi plekje. 4 plekjes voor de campers. Nou, mooi hoor. En we gaan nu weer naar richting Heibes. Ik ben wel vaker geweest naar de Maas. Ik hoop dat er een mooi plekje is. Maar er komt mooi weer aan, voorspellen ze. En dan willen we daar 2 dagen blijven. En dan misschien nog een barbecue als het een beetje kan. Of wat bakken. Maar, de voorspellingen zijn in principe goed. Dus we gaan ervan uit dat het dan ook een beetje mooi weer blijft. En dan is het vervolgroute denk ik weer over Luxemburg. En zo weer Duitsland in. En zo weer richting huis. We hebben geen haast, dus we zien wel. Daar is die mooie kasteel of kerk bovenop. Hele mooie kerk. Wel te zien aan de foto's allemaal. Het was echt de moeite waard om even te bekijken. Soissons was ook heel mooi. Die kerk vond ik op zich zelfs mooier. Alleen dit is wel iets unieks met die grote beesten allemaal op die torens en zo. Dat is wel iets unieks hoor. Nou, we gaan eerst even benzine tanken. Of diesel natuurlijk. Hè. Tot later. Hier weer een mooie kerk. We gaan een rondje om de kerk. Links een fikse brand gewoed. Oh, de magisch. 1, 2, 3, 4, 5 woningen uitgebrand. Zijn we in Rumigny. Weer een mooi dorpje. Over 600 meter. Aan de brand. Even 2 omhoog. Leuk kasteel hier rechts. Volgende 877. Groei. Hier ook een hele mooie camperplaats bij het vestigingstadje. Op loopafstand is dat. Kijk, een 200-300 meter dan ben je in de kern daar. Maar dat is hier volgens mij rechtdoor, voor links. Maar we gaan nu dus rechts. Maar ook een mooi plekje. Zou het in Heibes vol staan, dan kunnen we altijd hier nog heen gaan, want het is 20 minuten van Heibes. Dat zien we wel even, ja. Van mij weer. Sla rechtsaf naar deze even. Rijd de rotonde op. Zo, die oren roepen me aan, die gaat snel. Korter. Die andere wouden we door de stad zelf heen hebben. Dat hebben we wel vaker gedaan en dan dit gaat wat sneller.
liggen. Hartstikke rustig, zit meneer. Lakzat. Mogelijk. Lakzat. Ja, zo zie je. Ik heb het direct wel over in ringen. Direct net een keer. Sla linksaf naar uw André. Neem dan de tweede weg links. De pizzeria, de boulangerie. En hier de Marie. De kentrein. Nou, er was genoeg plek, hadden we gezien. Hier iets net. Sla linksaf naar uw Pierre. Neem dan de eerste weg links. Sla linksaf naar Quai Terminal Ahmed. Nou, dus dan mink bereik, dames en heren. Ik zet het maar mooi voor, hè? De dik of zo. Dat was dat is even een bouwstap. Nou, al 2 jaar dat ik hengel in een camper liggen, nog nooit gevist. En we zitten nu aan de Maas hier. En voor de eerste keer de hengel eruit. Ik wist niet eens dat het ding zo lang was. Maar hartstikke leuk even. Dus ik hoop dat ik hem nu straks een dikke snoek aan heb. Hoe gaan jullie werken? Boete, geen visvergunning, Frankrijk. Nee. Vissen zonder visvergunning. Ga je vissen zonder de juiste visvergunning, Zo. dan riskeer je een boete. Die kan oplopen tot €450. Oh jee. Hoor je dat, Henk? €450. Vergeten, dan riskeer je een boete van €38. Zie, we zijn vergeten. En thuis hebben we visvergunningen wat nooit gebruikt. Want is meneer te koud of te warm? Het waait te veel of het regent te veel? Dan ga je vissen en ben je je visvergunning vergeten, dan riskeer je een boete van 38. Wat zei je? Ja. Dan hebben we spuit 11. Dat is 450. Wat steeds duurder. Nee, was Zonder 4,50. vergunning. Ja, 4,50. Ja, ja, ja. Zei je, maar Ja. luistert niet. Ja, ik dacht dat Peet zei 500, maar Oh, nee. ik heb een beetje last. Dat is voor €450 vis gaan halen. Ja, Dus kijk wel een zak met vis hier mee. Maar het heel hoeveel veel hengels vis. mag je vissen? Vooral ook gebakken kibbelie. 4. Nou, lekker dan. Hè? Voor over, ben je al klaar? Hij is al klaar. Hij denkt, ja, dat kost me te veel geld. Hij durft niet meer. Hij durft niet meer. Nee, tientje deed ik nog wel hoor. Een tientje, hij... Dan ben je voor de oorlog. Kijk, daar gaat hij, lafaard. Kijk, daar gaat hij. Ik wou net- Nou, ik ga nu weer nokken. Doei, doei. Ja, sorry, het stond scheef. Hupke. Hij moet de waterpas. Ja. Zet de waterpas in de bal. Ik heb het. Een klein... Loodlijntje. Ja, nee. Maar die kennen wij nog. Ja, ik wel. Nu steken we even deze. De lijven rustig. Hoe krijg ik die onder in een glas? Zonder iets aan te raken. Een stuiver op een sigaret, op een bierviltje in een glas. Ja. Je mag niks aanraken. Ik raak niks aan. Hoe doen we dat dan? Het is meestal zo simpel, maar... Maar ik weet het niet meer. Maar ik mag het wel aanraken. Nee, jij ook niet. Niemand mag hem aanraken. Jij ook niet. Nee. Dat kan wel. Maar het kan wel. Ja.
Nou Peet, zeg het eens. Ja, ik weet het niet. Ik weet het ook niet. Laat me zien dan. Ja. Voilà. Voila, you have seen it? Ja? Magic. Magician. Magician. En een lekker biertje erbij, jongens. Kast gaat open, jongens. Ik loop met hem mee. Oh, even kijken. Aha. This is nog beter. Ja. En een bar hier. Onder de grond met al die mooie stenen. Geweldig, geweldig. Ja. Ja, do you what want you say? Wait, Welcome. come on. Welcome in my bar. DIH. Yeah. Dat is hier Ardennes de Web. Yeah. Welcome when you want. In Hypes In Ebbe. of Ebbe. Is the place Ebbe? Ebbe. The Ebbe. place is Ebbe. Okay, we Okay. say every time Hypes. Brouwerij. Brewery. Brewery, ja. En een lekker biertje, jongens. Nou, hier op een kilometer vanaf de camperplaats. Een leuk sluisje. Dat ga ik even van dichtbij bekijken. Nou, niet zo heel bijzonder. Maar dan kan je toch met de boot weer verder varen. Als dit er niet was geweest. Ja, want daar komt je boot niet boven bij op, hè. Dat is ongeveer een verval van een meter, dus je moet wel door dit sluisje en dan kan je daar weer verder. Over de Maas. En dit is op 2,5 kilometer afstand. Vallende dorpje met een hele mooie kerk. Mooi hier. Fumé is dit. 2,5 kilometer afstand. Dit moet voorstellen, ik weet het niet. Lijken wel allemaal lampen of zo. Wel leuk. Is het zo geen plaatje? Hartstikke mooi, hè? Nou, hier zitten we even leuk te barbecuen. Wokker eigenlijk. Of wokken, ja. Een soort schotelbrei-achtig nieuw ding. Van Temu. Dat moet super goed bakken. En we zitten hier mooi met z'n allen even. Die schoot heel vaak geklapt. En de tafel is klaar. Gewoon Luister eens, Henk het uitlegt, hè? blikjes bier en alles, hè. Geweldig plekje. En een geweldig plekje hier. Ja. Eet smakelijk voor straks. Ja, ja. Nou, we gaan, Ebbes of zoiets heet het hier, zei die man, maar ik zeg altijd Hypes. Maar gaan we weer verlaten. We gaan weer richting Luxemburg, even over Mattelange. Even tanken en even weer misschien een flesje drank kopen en wat sigaretten. En dan gaan we door naar Rodange. Nou, hartstikke leuk plekje, machtig mooi weer gehad. Het is nu was vanmorgen even heel mistig, maar het zal inderdaad hier heel warm worden. Dus Nederland ook in het zuiden 28 graden, nou het zit nou wat zuidelijker dus. Ja, voor minimaal 28 graden uit. Dus mooi vroeg weg, kwart voor 11 nu. De Chelsea, wat er gebeurt. Nou, blijven we maar mooi volgen, zien we weer wat leuks. Blijven we natuurlijk volgen, hè. Dit is vorig jaar toen we hier doorheen reden, waren hier allemaal jagers. Heel mooi plek, hier komen heel veel jagers. Er stond op de hoek en op de gracht dat ook zo'n jagersbus. Mooie plek. Mooie ster boven de deur. Mooie plek. Goedemorgen. Nou, je ziet het. We zijn weer in België. 10 kilometer doorrijden op de N952. Nou, we hebben het hartstikke mooi gehad alweer.
een mooie route hier door de bossen. Nou, was het nog wat zeggen, Geertje? Nee, verder niks te melden. Daar is de officiële bok. Ja, daar is officieel hoor. Daar is België weer hoor. Nu moeten we Vlaams praten, hè? Net. Nee, dit is Wallonië volgens mij. Oké. Ja, dan moeten we Frans meer. Ah, nou, hier is dus een auto uit de bocht gevlogen. Zo, neem maar even door. Tesla. Een Tesla. Zo'n scherpe bocht was het hier. Ja. Ach, Zo los. nou hopelijk zijn ze ongedeerd. Mooie vlaggetjes er allemaal zitten hier nog in België. Nog steeds een Marie. Denk ik hier links. We moeten hier ook links. Nou, dit is weer Luxemburg. Marten Lange. Beest. Geweest. Ja, een langpolig achter iets. Vliegend wezen. Wat een drukte hier. Het is volgens mij gratis bijna. Abnormaal. Er was net toevallig een vrachtwagen die tussen liep, maar anders hadden we er nog gestaan. Hier zijn we ook weer direct in Luxemburg. Dat is hier wel. Waar zijn we nu, Henk? Wils? Wils. Wils. Mooi plekje hoor. Heel mooi plekje, ja. Ja. We zijn er ook al bijna, na 3 minuten. Om 3 minuten, dus hopelijk hebben we dan plek. En dan gaan we eens vol. Ja, helaas. Hier is het ook heel mooi, maar Ja, het is toch veel te ver, hè? wel een mooi appartementje trouwens. Oh ja, dat is een mooie. Mooi hè? Mooie omgeving hè? Haakse bokjes. Ja. We slaan over 600 meter linksaf naar de Verhardenweg. En alles zo keurig gemaaid. En bij de Oh, kanten, zebrapad. en bij de kanten ook geen onkruid te bekennen. Zo mooi schoon alles.
Peter hier was tegen, ja. Ja. Gingen we hier verder. Nou, hier bij de camperplaats. Een mooie riviertje. Een mooie brug. We zijn net aangekomen. Eerste Redange, helemaal vol. Toen een ander plekje, ook vol. En nu zijn we hier. Mooi plekje hoor. Nou, we hebben deze mooie camperplaats weer verlaten. Heet het plekje Beertje. Dat is even. Kost 13 euro, 2 euro toeristenbelasting voor 2 personen. En je kan ook stroom afnemen. Daar heb ik niet naar gekeken wat het kost, want dat heb ik niet nodig. Maar een leuk plekje. We waren gisteren pas om 4:30 aanwezig, dat was jammer. Maxweiler. Waxweiler. Ja, leuk plekje. Ik kan altijd nog eens een keer weer nemen. Een mooi plekje. Wel op gras, dus niet te veel water. Dan zit je denk ik weer vast. Hè? Dus dan kun je beter een verharde plek zoeken. Nou, we gaan verder. We gaan naar Rot, naar het Biermuseum. En daar gaan we even weer heen. Dus mensen. Straks met een mooie brug langs en een paar honderd meter zitten we weer in België. De rode brug hier langs links naast ons en 100 meter hoog. En zoals je ziet, België. Panneke. Nog zo'n mooie grote brug daar. Mooie omgeving hoor, hier in de Eifel. En we zitten nu weer in België natuurlijk, maar geweldig. Bijtveld. We gaan onder de brug door, zie ik wel. Het is 19 graden. We zitten op 430 meter hoogte hier. Nou, nog even een little inkopen doen. Klein beetje wat bier en wat broodjes. Maar we kunnen er niet op het parkeerterrein, want het is maar voor 2,50 meter hoogte valt mij, geeft die paal aan. En dat is ook aan de parkeerplekjes te zien. Dus voor gevaar van leven moet Geertje oversteken. Hier even dwars door het centrum heen. Derde afslag naar Motorstraße en 675. Ook eens even weer wat anders. Nog 8 minuten te rijden naar de plek van mijn bestemming. Veel motors onderweg, fietsers. Je kan echt zien dat het nog een mooie dag wordt vandaag. Het geeft hier aan in het centrum 28 graden nu. Neem op de rotonde de derde afslag naar Motorstraße. Net is Geertje. 12 uur. Net 12 uur geweest. Dus een mooi temperatuurtje. En we zijn mooi op tijd, we kunnen mooi buiten zitten. Kijk eens aan, alweer motors.
Nou, het is vandaag een drukke boel hier bij de bierbrouwerij, bij het Biermuseum in Rot. Het staat vol met campers. Hier staan wij. En daar staan er nog 4. Mooi plekje hoor. Nou, de wijnflessen staan hier ook al. Dat is nog een leuk hokje voor een extra feestje denk ik. Daar een apres-ski hut. Ook leuk. Wij gaan straks ook nog even op het terrasje zitten. Mijn vrouw zit nu eerst even voor Max Verstappen. Dat is volgens mij 3:30 gebeurd. En dan gaan we hier ook even een lekker biertje drinken. En misschien als er vanavond een plek is. Ik had al even gebeld, maar toen het was vol zeiden ze. Wespen hier. Kijk eens, leuk. Triumph. In klederdracht, doekje op de hoofd. Zijn mond wordt nog even afgeveegd. Geweldig. Wat ik zou zeggen, we zouden hier vanavond ook even eten. Ik had al gebeld om te reserveren, maar het was vol, zeiden ze. Dus ik we mochten wel proberen om te kijken of er nog plek was. Maar ze kon geen reservering meer aannemen. Oh, kijk eens even aan. Ik vind het leuk. Allemaal bezet omdat het hier stikt van de wespen. Ik heb een beetje 10er. Wijs biertje. En Geertje heeft een bedbagger. Nou, de pannetje is leeg. En zoals je ziet zit ik in de Nederlandse hoek van de bierbrouwerijflesjes allemaal. Al de Nederlandse merken. En het heeft weer voortreffelijk smaak jongens. Echt waar hoor. Heerlijk. 18,50 zo'n pan vol met eten en vlees en spiegelei erop en spekjes en weet ik veel. En mevrouw had een lekkere schnitzel. Ja, en die vond ze ook heerlijk neem ik aan. Met pepersaus. Met pepersaus erbij. Lekker flesje bier erbij. Nou, wat willen mensen nog meer? Hé jongens, we sluiten deze af. We gaan morgen weer verder. Hoi. En mensen, volle bak. Daar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 stuks. Nou, we gaan deze biermuseum weer verlaten. Hier in de Rot. Nou, nu naar Bleg niet mijn. Dan weten we zeker dat we rechtsplek hebben. Want daar wil Geertje de Formule 1 verder zien. Vandaag. Dan gaan we morgen over Duitsland weer naar boven toe. En zo weer naar Drachten. Nou, komen we nog wat moois tegen. Dan gaan we dat natuurlijk filmen. Hè? Nou, tot later. Hier zitten we in een wijnstreekje. Hier de winkel ook. Zondag. Hier eens kijken, allemaal mini-autootjes. Dat is leuk. Zoals ze de weg wel afgezet hebben. Een soort kasten. Dan leuke spotwagentjes gemaakt. 632. Hartstikke leuk. Ik kwam net al 3 hele oude simkaartjes tegen, vallen mij wat simka's. Dat was ik weer te laat. Maar leuk hoor, een soort karrenrace. Een mooi dorpje hoor. De winkels zijn gewoon open, zag ik. Nou, hier gaan we over een mooie meer heen. Water.
Black Rapport Film. Oh, mooi daar ook nog. Camping. Mooie camping daar. Level. Een mooie camper. En dan reizen boven op die berg een hele grote kerk. Ik kan hier nog even in beeld krijgen, maar straks gaan we er weer vanaf draaien. Dus steil op een heuvel zo te zien. Mooi hoor. 20 september is je wat geeft. Zo, zo ben je hoor. Het is heel erg druk. Zo druk heb ik het hier nog nooit gezien met campers. Ik zal dan even een plekje zoeken. Nou, hier in Blijchniemijns is een hondenshow met schnauzers en volgens mij rattenhonden, van die pensers. Leuk hè? Maman? Faut pas de face. Je vais dîner et après je viens de lui dire Ga er maar niet in, want ik heb ook geen hond hè. Wel een mooi grote pak bier daar. Een hele grote prijs zie ik wel. Dan moeten ze rondjes lopen met de hond. En dan worden ze gekeurd. Allemaal de mensen met prijzen. Komen ze ook nog op de foto. Mooi toch? Dit had ik de vorige keer nog niet gezien hier. Het was ook heel druk hier met allemaal kinderen. Misschien heb ik het toen wel overgeslagen. En hier achter de camperplaats een groot voetbalveld. Goedemorgen, we gaan Blijchniemijns weer verlaten. Dat hebben we al verlaten, 2 minuten terug. En we gaan nu weer richting Duitsland. Zo, blijven we volgen. Laten we mooitjes, willen we dat natuurlijk.
zo met een motortje. Dan weer rechtsaf. Hier links een fort en een museum was hier. Alleen zondags open. En nu maandag staat een mooie grote tank. Dat wil ik jullie nog even laten zien. Vlaanderen. We gaan nog een stukje in Nederland hoor. kilometer doorrijden op de N508. Nog een klein stukje wezen, want mensen zijn weer geholpen die brouwerij. Ik ben alweer in Duitsland. De Landstraat naar Duitsland. 10 kilometer doorrijden. Jetzt sprechen wir wieder Deutsch. Misschien dat er wat druk is. Hier rechts. En het staat vol zo te zien. U bent op bestemming. Engelse 6, 7, Hier gaan we vaker 29 Nederland, tussendoor. Duitsland. Ja. De bestemming ligt rechts. Door die auto's hier uit te steken. We zitten hier midden in Duisburg. Nou, hier is bijna de kern een beetje. Nou, over een hele grote brug. We hebben alles stoplichten mee. Bijna alles op groen. We staan op 600 meter. Eenmansstraat. En slagen is er weg. Weet ik net. Dit is P-camp en die kant is Baks. P-camp. Dit is wel jouw dan, of veel groter is. Ja. Maar als je veel... Dat is een bukcampers. Ja. Bent op bestemming. Overijland 46, 539 Israël, Duitsland. De bestemming ligt rechts. Mooi plekje jongens. Ja. Oh, wat is dit? Heel mooi plekje. Ja. Nou, hier op 200 meter vanaf de camperplaats heb je daar een mooie waterradmolen. Daar gaan we even heen. Een mooi restaurant. En hier een riviertje. En hier heb je die grote rad. Staat ook stil. En zo te zien ook al jaren niet gebruikt. Ook jammer hoor.
Maar wel mooi om even te kijken. Nou, je hoort het zeker al. Een gigantische waterval hier. Leuk toch? We zijn op een kleine kilometer vanaf de camper. Mooie wandelpaden, mooie parkjes aan beide zijden allemaal. En dan moet hier ook nog een grote meer wezen. Daar ga ik ook nog even kijken. Dit is hier ook wel apart. Bovenop een beetje op hoogte. En dan hebben ze in één keer dit hier in het gras gemaakt. Ik denk dat het voor overstromingen is of zo. Tegenover zit dit. Dat is zo'n onkruid uit waterweghaler. Nou, naar enige omwegen door een bos heen ben ik er gekomen hoor. Mooi hoor. Geweldig plekje. Lekker rustig. Heel veel wandelaars hier. Geweldig. Je kan ook mooi vissen zo te zien. Nou, hier nog eens een keer van de andere kant. Ik stond daar ergens. Waar die mensenvrouw nog loopt. Niet te zien denk ik op de camera. Super schoon water hoor. Super schoon. Nou, goedemorgen allemaal. Het is dinsdag de 23e van de 9e. En we gaan Dinslaken weer verlaten. Wil je al die campersplekken zien wat we doen? Kijk op Polar Steps. Daar zet ik alle camperplekjes in bij en de sitecodes. Dus nou, we gaan nu richting Meppen. Dan is daar de laatste nachtje en dan gaan we weer naar huis. Dan zijn we woensdag mooi thuis. Nou, hey, kijk ze. Nou, net 10 minuten terug geflitst hoor. Ja, dat kan gebeuren. Ik reed denk ik 3 kilometer te hard. Nou, niks aan te draaien hè. Een aparte camper. Helemaal bestikkerd. Zocht aan Zonderstraße, neem dan de tweede weg. Nou, hier allemaal wegomleggingen zonder dat de navigatie het aangeeft. Dat is toch maar één. We gaan er maar eentje door denk ik. Dat doen we in de binnenweg. Door dat centrum. Keer om, indien mogelijk. Neem dan de tweede weg links. Nou, gaan we niet keren. Eens kijken, zo'n mooi kerkje rechts. Keer om, indien mogelijk. Neem dan de derde weg links. Er zitten hier nog gewoon op terrasjes hoor. Dus dat was net 20 graden, maar het is nu wat bewolkt. Nu weer 16 graden geeft de autobaan. Jongens, Schiedorf. Een mooie oude tunnel onder de weg door. En we zijn er bijna. Nog een minuutje. Onze apres-ski-hut staat er weer, zie ik wel. Ah, dat geeft net. Er is hier nog plek genoeg. Nou, hier op 100 meter vanaf de camperplaats. Dit is een mooi stekje. En daar in de verte zit een winkelcentrum. Geweldig hoor. Nou, vanavond ter afsluiting nemen we nog even een biertje hier in de camper. Een kleintje, en die heb ik in Frankrijk nog even gekocht. Het zijn 2 flesjes Heineken. En deze hebben een inhoud van, even kijken, 65 cl. Als je kan zien, 65 cl. Dus als je goed nagaat dat een gewoon flesje 0,3 is, is deze 2 keer zo groot.
is ook niet een halve liter, maar 2 keer zo groot als een normaal flesje. Even speciaal voor deze avond. Een fijne avond allemaal. Dag hoor. Goedemorgen allemaal. We zijn uit Schutdorf vertrokken. En we gaan weer richting huis. Jammer genoeg. We hebben diesel getankt. En we nemen dus een andere route. We gaan nu eerst even een stuk richting Zwolle. En na een uurtje dan zet de navigatie op naar huis. Dan heb je toch een keer een hele andere route. We gaan meestal altijd weer over het Pad en dat soort plekken terugrijden. Emmen. Dus we doen een keer een andere route. Ja. Zien we nog wat leuks? Dan doen we filmen dat nog even. En ik hoop dat je weer genoten hebt van de film. En we gaan straks over een maandje of zo wel weer eens een weekendje verder, zo nog niet meer voor lange tijden. En dan het ziekenhuis, dat soort dingen. En dan horen we daar ook nog even hoe dat allemaal gaat worden. Nou, bedankt dat je kijkt en tot de volgende keer in Nederland. Overijssel. Nou, hier heb je losser. Dan komt die lekkere salaris weg. Van Joma. Maar mensen, dan rijden we hier achter een autootje van het bedrijf. We hadden er nog nooit van gehoord, maar als je goed kan lezen staat er Bilfinger. Vragen we ons af wat voor bedrijf dat moet zijn. We vragen het dus af, ja. Bilfinger. Nou, we zijn weer in Drachten. Dus we stoppen bij deze serie van Frankrijk, Duitsland en België en Luxemburg En Nederland. en Nederland En Duitsland. Dus en dan over een paar weken of zien we wel even, gaan we nog een weekendje op weg of zo. Dat zien we wel. Hey, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Hoi! Kijk, nog even een mooie Heerenveenbus. Voetbalclub Heerenveen. Iedereen bedankt voor het kijken. Word abonnee en klik op het belletje om ons te volgen. En een duimpje wordt gewaardeerd. Tot de volgende keer.